Hey, welkom terug op mijn kanaal. Het is weer tijd voor een technieuws. Ik ben je host Black Dagger. Het is goed om je weer te zien. We hebben heel veel te bespreken, dus geen tijd te verliezen. Een hackergroep kreeg toegang tot de beveiligingscamera van Verkada. Verkada is een beveiligingsbedrijf die beveiligingscamera's verkoopt. Die hack werd gedaan door een groep beveiligingsexperts. Ze deden het om te laten zien dat er een probleem was met hun beveiliging. Ze kregen toegang tot een admin-account waarvan ze de logingegevens online konden vinden. Zo konden ze meekijken binnen ziekenhuizen, scholen, politiebureaus, gevangenissen en de fabrieken en magazijnen van Tesla zelf. Ze kregen toegang tot meer dan 149.000 camera's. Maar de vraag is nu, was het de wachtwoord van Verkada's server zelf die gelekt was? Of was het de default wachtwoord die je meekrijgt bij installatie van het systeem? Want de tweede kan je heel gemakkelijk op internet vinden. Wanneer je de simkaart koopt, wanneer je meestal een simkaart koopt en het default wachtwoord die meestal 4x1 is niet veranderd, kan ik heel gemakkelijk op internet zoeken wat de default wachtwoord is van een specifieke simkaart of van een specifieke telecombedrijf en zo toegang krijgen tot jouw gsm. Volgens mij is dit wat er gebeurd is. En dus ligt het niet specifiek bij die grote bedrijf zelf, maar bij luie gebruikers of lui admins die de default wachtwoord niet verandert. Dit gebeurt nog heel vaak bij bedrijven. Asus lanceert zijn ROG Phone 5. Met de nieuwe verbeteringen is het momenteel de beste smartphone die momenteel in 2021 gedropt is. In sommige benchmarks presteert het zelfs beter dan de Samsung S21. Asus Phone bestaat uit 3 modellen, met kostprijzen van $799, $899 en $999. De laagste heeft 8 GB met 228 GB geheugen. Daarna heb je de model die 12 GB bevat en 265 GB geheugen. En de laatste model bevat 16 GB met 256 GB geheugen. Ze hebben alle drie de Snapdragon 888 chipset, wat heel goed is voor gamen. Ze hebben ook alle drie een 6000 ampère batterij die gesplitst is in twee 3000 ampère batterijen. Die verschillende batterijen zijn aan de uiteinden van de gsm geplaatst. Nou, dit is gedaan om ervoor te zorgen dat het middelstuk waar je vingers zullen zitten, meestal tijdens het gamen, niet meer te heet wordt. Je kan ook een paar extra accessoires bijkopen, zoals de externe aircooler genaamd de Aero Active Cooler 5. Dit bevat ook nog 2 extra knoppen die je aan de achterkant bevindt. Die knoppen kan je ook instellen om te gebruiken tijdens het gamen. Daarnaast hebben ze ook een Kunai 3 gamepad die aan beide kanten van de gsm geplaatst kan worden om zo een soort Nintendo Switch-style gaming console te maken. Dus sinds een tijdje is het grote tekort aan GPU's. Dit komt ten eerste door miners die veel GPU's kopen om dan te kunnen minen. Ten tweede is er ook een groep die scripts gebruiken om direct een heleboel van die grafische kaarten te kopen en ze voor 2 keer of 3 keer de aankoopprijs te verkopen. Maar ook omdat er een tekort is aan 30% van de voorraad van de chips die gebruikt worden om die grafische kaarten te maken. Volgens een analist bij JP Morgan zal het minstens 3 à 4 kwartalen duren voordat de voorraad van de chips gelijk zijn aan de vraag. En daarna zal het zeker 1 à 2 kwartalen duren voordat verschillende distributiekanalen weer normaal kunnen functioneren. Dus met andere woorden zal het zeker een volledige jaar duren, of minstens een volledige jaar duren, voordat alles terug normaal is. Momenteel is de crypto-scam bezig op Twitter, dus ze nemen een oude tweet van een bekende persoon die je cryptocurrency gepromoot heeft. Daarna betalen ze een ad-campaign voor die tweet. Hierdoor wordt die tweet natuurlijk gepromoot aan heel veel mensen. Die tweet is natuurlijk aangepast. Wanneer je op die tweet drukt, word je naar een landingpage gestuurd. Er wordt dan gevraagd dat je een bepaald bedrag op een rekening stort en dat jij dan dubbel zoveel terugkrijgt in Ethereum of Bitcoin. Momenteel hebben ze in totaal $39,6 miljoen gekregen. Dus er zijn momenteel veel problemen rond de Xbox Series X controllers. Volgens verschillende klachten op de verschillende forums gaat het vooral om de A, B, X en Y knop. Dus de belangrijke knoppen die je nodig hebt om te kunnen gamen. De controllers met die probleem beginnen zodra je een connectie maakt op de PC. Hierdoor weten ze zeker dat de problemen echt aan de controllers ligt en niet aan de Xbox serie. Aan de Xbox zelf. In de loop van de week waren ze bezig met een firmware update of een patch die eigenlijk die probleem zou moeten oplossen. Dus de nieuwe Radeon 5700 XT moet rond 18 maart uitkomen. Parcooler onthulde een nieuwe kaart genaamd Hellhound. Hellhound heeft een doorzichtig triple fan model met grijze behuizing en lichtblauwe verlichting rond de fans. Het is een full custom design met dual 8-pin power connectors en op de backplate is de logo van de nieuwe serie custom kaarten. Het heeft een triple DisplayPort en 1 HDMI-poort. Google voegt een nieuwe functie toe die gebruikers toelaat om Google Maps aan te passen. Vroeger kon dit niet. Gebruikers konden alleen maar een pin plaatsen met commentaar.
Nu gaan gebruikers straatnamen kunnen aanpassen, maar ook is het mogelijk om wegen die niet volledig zijn verder te tekenen. De update wordt in de volgende maanden in 80 landen uitgerold. Apple laat weten dat ze zullen stoppen met het verkopen van de iMac Pro's. Ze worden dus niet meer geproduceerd, maar het verkopen daarvan zal wel verder gaan tot de voorraad volledig op is. De iMac Pro beschikt over een 10-core CPU en een 128 gigram. De Apple heeft niet laten weten dat ze een vervangingsmodel zullen hebben. Maar volgens geruchten werkt Apple wel aan een reeks iMacs die zullen beschikken over de nieuwe Apple M1 chipset. De ontwerpen van Ethereum hebben de manier van minen van Ethereum veranderd. Normaal moet je PC moeilijke wiskundige berekeningen oplossen om zo crypto te kunnen minen, ook wel proof of work genoemd. Hoe sterker je GPU, hoe meer en hoe sneller berekeningen gedaan kunnen worden. Nu verandert het volledig naar een proof of stake systeem. Hier krijg je crypto gebaseerd op hoeveel waarde je in een bepaalde cryptocurrency steekt, dus hoeveel geld je er werkelijk in steekt. Dus alle GPU's die de miners gekocht hebben, zullen nu absoluut zijn, dus totaal nutteloos. Maar dit wordt eigenlijk pas toegepast in 2022, dus op korte termijn betekent dit niet opeens dat er heel veel tweedehands GPU's beschikbaar zullen zijn. Op 10 maart werd Roblox een beursgenoteerde bedrijf. In januari was er een privé gesponsorde testscenario, waarin de aandelen een waarde kreeg van $45. Op woensdagavond was de aandeel $69 en een paar dagen daarna piekte het naar $77. Momenteel is het gestabiliseerd rond $72 per aandeel. De totale waarde van Roblox Corp bedraagt nu $45 miljard. Dit is groter dan een paar van de grote gamingbedrijven zoals Ubisoft, Take-Two en zelfs EA. Dus ja, dankjewel voor het kijken. Dat was het technieuws van vandaag. Blij dat je er weer was. En niet vergeten, liken en abonneren. En ik zie jou de volgende keer. Laters.